18 jaar cel geëist voor moord op Michelle van der Velde uit Oostburg. Rekening houden met de conclusie van beide deskundigen dat verdachte verminderd toerekeningsvatbaar moet worden geacht, vorder ik dat u een gevangenisstraf voor de duur van 18 jaar oplegt met aftrek van de tijd die verdachte in voorlopige hechtenis heeft doorgebracht. En verder in deze Zeeland nu. Geen vuurwerkverbod met oud en nieuw. En noordelijke provincies en Zeeland leren van elkaar. Goedenavond. Sandra H., die verdacht wordt van de moord op Michelle van der Velde uit Oostburg, krijgt een zeer lange celstraf als het aan het Openbaar Ministerie ligt. 18 jaar cel dus. Het Openbaar Ministerie rekent Sandra zwaar aan dat ze lang is blijven ontkennen en de familie ook lang heeft misleid. Zo zou ze nu nog steeds niet de waarheid vertellen wat er 2 jaar geleden nou precies is gebeurd met Michelle. Het is het meest aannemelijk dat verdachte Michelle heeft vastgebonden, kort nadat ze de berichten van Felix op de telefoon van Michelle had gelezen. Gelet op het postuur en het gewicht van zowel verdachte als Michelle zou je verwachten dat het verdachte alleen zou kunnen lukken om Michelle vast te binden als Michelle op de een of andere manier weerloos is gemaakt. Mijn sterke vermoeden is dat verdachte dit heeft gedaan door met een hard en stomp voorwerp tegen de rechter oogbol van Michelle te slaan. De gruwelijke, mensonterende manier waarop verdachte het lichaam van Michelle in stukken heeft gezaagd en heeft gedumpt in het afwateringskanaal getuigt van een weerzinwekkend gebrek aan respect voor het menselijk lichaam. Rekening houden met de conclusie van beide deskundigen dat verdachte verminderd toerekeningsvatbaar moet worden geacht, vorder ik dat u een gevangenisstraf voor de duur van 18 jaar oplegt met aftrek van de tijd die verdachte in voorlopige hechtenis heeft doorgebracht. En in het gebouw van de rechtbank in Middelburg staat Mercy Kamermans. Mercy, de verdachte heeft wekenlang het lijk van Michelle verborgen gehouden in haar winkel. En daarna, we hoorden het net, in stukken gehakt. Ja, dan zou je denken, dat wordt TBS. Ja, dat is inderdaad iets wat erg leeft ook onder het publiek, merken wij. Als iemand in staat is op zo'n gruwelijke manier haar vriendin te vermoorden, ja, waarom dan geen TBS? Nou, dat kan ik het beste even vragen aan persofficier Thomas Slieker. Waarom hebben jullie daar niet voor gekozen? Ik snap heel goed dat die vraag gesteld wordt. En die vraag heeft de officier van justitie zich natuurlijk ook gesteld in deze zaak. En wat we in dit soort gevallen altijd doen, als er zoiets gruwelijks is gebeurd, dan laten we ons adviseren door deskundigen. In dit geval een psycholoog en een psychiater. En hoewel er wel sprake is van een stoornis, hebben zij gezegd dat TBS niet de manier is om die stoornis te behandelen. En hoe dan wel? De officier van justitie heeft een eis geformuleerd van 18 jaar gevangenisstraf. En aan het einde van die straf kan vervolgens nog een hele set maatregelen getroffen worden. En kan mevrouw in dat kader ook behandeld worden. Dan is het ook zo dat het OM uitgaat van moord. Terwijl Sandra zelf heeft gezegd, ja, ik handelde in paniek. Het was een opwelling. Waarom geen doodslag? Ja, de gruwelijke conclusie is dat er maar 1 iemand is die nog kan vertellen wat er die dag gebeurd is. En dat is de verdachte. En zij heeft een scenario geschetst en natuurlijk is dat onderzocht. Maar er is natuurlijk ook verder gekeken. We hebben gekeken naar sporen die er zijn, naar berichten die er zijn, wat er ter plaatse is aangetroffen. Er heeft ook forensisch onderzoek plaatsgevonden, dus gekeken waar bijvoorbeeld bloed is aangetroffen. En als we daarnaar kijken, is de conclusie van de officier van justitie dat het verhaal van de verdachte niet kan kloppen en dat er sprake moet zijn van moord. Nou, volgens Sandra is er dus geen vooropgezet plan geweest en haar advocaat zei daar het volgende over. Er wordt veel gespeculeerd, er wordt veel gesuggereerd, maar daar kan nog geen bewezen verklaring voor moord op worden gebaseerd. En gelet op de zwaarte van de verdenking, dient daarover geen enkele twijfel te zijn bij uw rechtbank. Ik concludeer daarmee dat voorbedachte raad niet wettig en overtuigend te bewijzen valt. Zei de advocaat van de verdachte Mercy. Ja, ik denk opnieuw een hele zware dag voor de familie van Michelle. Hoe reageren zij nu? Ja, ze hebben niet echt gereageerd bij ons bijvoorbeeld op de camera. Dat wilden ze voor geen enkel medium. Het waren volgens een woordvoerder intens zware dagen voor de familie. En dat is natuurlijk ook wel voor te stellen. Ze zaten natuurlijk in 1 ruimte 2 dagen lang met de persoon die hun dochter om het leven heeft gebracht. En ze heeft in het begin ook heel erg meegeleefd. Ook nog een post op Facebook gezet. Zoek mee naar Michelle. Ja, dat is natuurlijk uiterst pijnlijk. En ook de manier waarop ze Michelle om het leven heeft gebracht en ook haar lichaam heeft weggemaakt. Ja, dat is natuurlijk niet te bevatten. Een ingewikkelde, ingrijpende zaak, aangrijpende zaak. Wanneer kunnen we de uitspraak van de rechtbank verwachten? Ja, normaal volgt de uitspraak meestal na 2 weken. In dit geval is dat 3 weken. Op 30 november horen we hoe de rechtbank van Middelburg hierover denkt. Mercy Kamermans, dank je wel.
Er komt op Walcheren tijdens de komende oud en nieuw geen algeheel vuurwerkverbod, hoewel politieke partijen daar wel nadrukkelijk om hadden gevraagd. Burgemeester Bas van der Tiller van Vlissingen legde zijn gemeenteraad gisteravond uit dat er niet genoeg handhavers zijn tijdens de jaarwisseling om zo'n verbod te kunnen handhaven. De burgemeester heeft dat te horen gekregen van de politie en zegt zelf ook teleurgesteld daarover te zijn. Er moet in het onderwijs meer aandacht komen voor discriminatie. Kinderboekenschrijver Henna Goudsand gaf er een lezing over vandaag voor PABO-studenten van de HZ. Over gekleurde kinderen werd nogal eens discriminerend gesproken in liedjes en in boeken. Wat je opvalt in die liedjes en boeken is dat de kinderen vaak geen naam hadden. Ze werden nikkertje genoemd. Dat is aan het verminderen, maar niet helemaal. Je komt nog wel eens boeken tegen waar ik mijn wenkbrauwen bij frons. Ga je hier aandacht aan besteden straks als je voor de klas staat? Ik denk het zeker wel, want ik vind het heel belangrijk dat kinderen dat weten en dat ze er ook verandering in willen. En dat we over een aantal jaar gewoon helemaal geen discriminatie meer hebben. Hier in Sint-Philipsland wordt volop witlof geproduceerd. Maar voor wie? Want jongeren eten het nog nauwelijks. Die kiezen liever voor zakjes gesneden groenten in plaats van traditionele groenten als witlof. De oudere generatie die kreeg het gewoon veel vaker op het bord. Dus die generatie eet het nog steeds. Maar ja, die generatie die stopt een keer. Dus we moeten zorgen dat de nieuwe generatie aan de witlof gaat. En dat het gewoon een groente blijft die altijd aftrek blijft houden. In een werkgroep wordt al volop gebrainstormd over hoe de telers dat voor elkaar gaan krijgen. Influencers, het product laten promoten. Maar je moet ook denken aan witlof in babyvoeding verwerken. Zodat je als je jong bent al te maken krijgt met de smaak. En daardoor ook je smaak ontwikkelt. Ja, zo'n promotiecampagne zou de telers wel behoorlijk wat geld gaan kosten. De oproep aan ouders is dus nu al om hun kinderen zelf alvast meer witlof voor te schotelen. Ideeën opdoen en samenwerken, dat was het doel van een 3-daagse inspiratiereis die de provincies Friesland, Groningen en Noord-Holland maakten door Zeeland. Ze kwamen vooral om te leren over het gebruik van lokale producten en de marketing daarvan. Het symposium op de laatste dag van het noordelijke bezoek aan Zeeland. Er wordt gesproken over overeenkomsten, verschillen, maar vooral over hoe de gebieden van elkaar kunnen leren. Want voor Noord-Holland, Friesland en Groningen is dit een inspiratiereis. En wij vanuit de Wadden kunnen heel veel ervaringen uitwisselen, ook geïnspireerd raken. En dus voor ons leek het geweldig om met ons project en een aantal belangrijke mensen daarmee op reis te gaan naar Zeeland en ons even laten verwennen, maar ook laten inspireren. Ze krijgen bijvoorbeeld uitleg over het keurmerk Zeker Zeeuws, dat lokale producten in de markt zet. Volgens de Noorderlingen is dat een goed voorbeeld waar ze iets van kunnen opsteken. Zeker Zeeuws is een heel mooi voorbeeld van hoe er met ondernemers samengewerkt wordt en ook hoe dat een draagvlak heeft binnen alle onderdelen in de provincie en ook ondersteuning krijgt van de provincie. Samenwerking tussen de provincies is er al. De HZ University of Applied Sciences werkt regelmatig samen met de Hogeschool in Leeuwarden. Want daar is voor Zeeland nog wat winst te behalen. Non-food en daar een keurmerk aan koppelen, zoals activiteiten en evenementen. Maar wat ze ook aanstippen zojuist, zoals de foodroutes. Nou, en dat kunnen we dan heel mooi samen doen met de Hogeschool Zeeland. En daarin de studenten en het onderwijs bij betrekken. Nou, dat zou ik heel graag willen uitwerken. De delegatie uit het noorden bestaat voornamelijk uit mensen uit het bedrijfsleven, onderwijs en toerisme. De afgelopen dagen bezochten zij in Zeeland diverse innovatieve bedrijven en bedrijven die lokale producten goed in de markt weten te zetten. We weten dat de visserij en ook in de Waddenzee een bedreigd werktak is. Dus ja, wat voor kansen krijgen we ook op basis van enorm veel kennis wat hier is. Dat zou een mooie samenwerking kunnen zijn of in ieder geval inspiratie kunnen zijn. Een bezoek van Zeeland richting de noordelijke provincies zit zeker in de pijplijn. Die uitwisselingen en die contacten zijn er al. Dus we gaan zeker nog een keer daar naartoe om met hen verder ideeën uit te wisselen. En misschien wel concreet ook echt samenwerking op te zetten. De delegatie is inmiddels weer vertrokken richting het noorden van het land. Over heel Zeeland waren er enkele buien, maar voor het merendeel zagen we opklaringen en een herfstzon vandaag. Die verbetering zet morgen door en ook de dagen erna beleven we rustig, grotendeels droog herfstweer. En straks dan krijgt u natuurlijk nog het uitgebreidere weerbericht na onze serie Kijken in de Keuken. Tot zover deze Zeeland Nu. Nog een fijne avond.